Hallo iedereen hallo opnieuw van Opdrupa in Düsseldorf. En we doen verder met onze VIA-GC Talks. En een van de strategische partners is natuurlijk Screen. En we praten even met Martijn. Martijn. Ja. Hey. Goedemorgen. Hey. Fijn dat je er bent. Ja, dankjewel om ons te ontvangen. Onmiddellijk voor de nieuwe machine. Ja, zeker. Van hier Opdrupa. Groot nieuws. Maar voordat we even in die techniciteiten duiken, Martijn, ik zou wel graag willen, hoe lang ben jij eigenlijk bij Screen en hoe is het daar en wat doe je daar? Goh, nou, ik ben echt een dinosaurus. Ik zit nu ruim 25 jaar bij Screen. Ooit begonnen in 1998 en verschillende rollen daar doorlopen. Van service, marketing, product management. Nu verantwoordelijk voor verkoop in Nederland en België. Mooi. Op de Drupa aanwezig. Jazeker. Met een hele mooie grote stand zelfs. Ja. Vertel eens even, ik zie hier de nieuwe machine, de 560. Ja. We kennen Screen waarschijnlijk, velen van ons wat meer over de 320. Wat hebben jullie eigenlijk als nieuwigheden op dit type machine? Nou ja, Screen, even de achtergrond. Sommige mensen kennen Screen niet. De Screen staat in de top 100, Clarivate top 100 van de meest innovatieve bedrijven. En de grafische tak, dat is slechts 15% van de business van Screen. Het grootste business zit in de halfgeleiderindustrie. Dus elke Apple, elke Intel chip is om een chip te worden door Screen apparatuur gegaan. En ook elk scherm, het scherm waar u nu deze video kijkt, die is met een grote kans, 95% kans dat die met Screen apparatuur gecoat en geproduceerd is. En dan al die, dus een hoogtechnische producten. En technologie die we daar ontwikkelen in R&D, die wordt ook geshared met de grafische industrie. Dus de innovaties die we laten zien, staan echt weer een grote sprong vooruit. En ik denk ook als je kijkt naar de concurrentie, de collega's, denk ik dat we nu weer een grote stap vooruit maken. Ja, dus eigenlijk het technologieconcern, Screen zal ik het noemen. High-tech. High-tech, dus het heel research development, ook voor de grafische producten. En is toch wel belangrijk dat er zo'n ontwikkelingskracht achter zit. Ja, en je ziet het ook met de inkjet. We zitten niet alleen op commercieel, maar we hebben nu ook inkjet, watergedragen, voedselveilig inkjet voor verpakkingen. Dus de label, UV-inkjet voor label. En het commercieel bereik is ook uitgebreid waar we nu meer dan 5 verschillende types machine hebben. Ja. Wat mij voornamelijk toch wel interesseert, Benelux, België, Nederland voornamelijk. Ja, wat is eigenlijk jullie type klant die jullie bedienen en is dat met welke technologie? Is dat dan toch meer en meer naar inkjet of hoe moeten we dat zien? Bij Screen, voorheen we komen uit de prepress-industrie en scanners, filmbelichters, procescamera's, dat doen we allemaal niet meer. We hebben 80 jaar lang natuurlijk apparatuur gebouwd. Je ziet nu dat meer dan de helft van onze business is inkjet. En dan is nog een kleine 40% is nog computer-to-plate, dan wel verkoop direct of middels onze partners waar we OEM voor produceren. En welk bereik zitten we dan met onze inkjet? We hebben natuurlijk de labelmachines voor etiketten, UV-inkjet. Dus dan zit je echt bij labelconverters of bij commerciële bedrijven die willen diversificeren en uitbreiden naar labels en verpakkingen. En dan het commerciële bereik. En dat kan heel breed zijn. We hebben bedrijven die kranten produceren, boeken produceren. We hebben aardig wat bedrijven die in het farmaceutische bereik zitten, bijsluiters produceren. Labels onder andere ook. Ja, heel labels, gewoon bij een grote online internetprinter in Nederland, wereldwijd. Daar staan dit soort machines om brochures, flyers te printen met 100 meter per minuut offsetkwaliteit. En gewoon zonder primer op een standaard gestreken offsetpapier zoals UPF en S-Cross. Belangrijk om aan te tonen zonder primer. Maar misschien toch nog even snel een laatste vraag. Wat toch wel belangrijk is, vind ik, in de Belgische en Nederlandse markt. Ja, hoe makkelijk of hoe moeilijk, ik leg uit, is het om
ja, die nieuwe technologieën op de vloer te krijgen bij ons. Want ja, we zijn toch uit ervaring, uit de historie toch wel wat conservatief ingesteld misschien. Dus hoe makkelijk of hoe moeilijk is het om die inkjet aan de man te brengen bij ons? Ik denk dat dat steeds makkelijker wordt. Voorheen had je de voorlopers. Dat is altijd moeilijk om de juiste bedrijven te vinden die willen investeren, die stap durven nemen. Maar je ziet dat bijvoorbeeld een bedrijf zoals Digipack, die als eerste in België met een pers van ons aan de gang is gegaan, dat die zo'n enorme groei heeft doorgemaakt. En in de 6 jaar de printcapaciteit heeft verviervoudigd. Ja. Nog met dubbele cijfers groeit elk jaar. En dat zien we ook bij anderen. Dat hebben we ook in Nederland gezien, Engeland. De bedrijven die het eerst zijn gestart, het UV Inkjet, die hebben een stapje voor. Een stapje voor. En ook zien we dat bij High-Speed Inkjet. Ik denk dat mensen nu ook zien dat High-Speed Inkjet nu de snelheid heeft, de productiviteit. En de stabiele kwaliteit. Stabiliteit, veel stabieler dan andere technologieën. Maar ik denk ook wat nu belangrijk is, nu er meer installaties zijn, dat er economies op schaalvoordelen zijn, waardoor de inkprijs nu echt omlaag komt. Ja. En het omslagpunt tussen conventionele technologieën en digitale inkjet, dat die veel hoger gaat. Nou, dat is mooi om te horen. Het is marktrijp, zou ik zeggen. En iedereen die erin geïnteresseerd is, moet maar eens even met Martijn doorgaan. Ja, graag. Ik ontvang iedereen graag in ons hagelnieuwe Inkjet Innovation Center in Aalsmeer, waar alle machines uitgebreid getest en fantastisch. Jullie hebben het gehoord hier op Inkish. Martijn, bedankt. Dankjewel. Leuke beurs en veel succes. Dankjewel. Dag.